Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Welkom bij Noorderwien op de CWNC. We Joert weer in gast in de studio. En dat is een bijzondere muzikant, Jaap Mulder. Jarenlang konden we hem natuurlijk als boegbeeld van de groep Die Goyim. Maar hij doet nog volle meer. Hij muziceert mij zijn eigen band, om het zo maar zo te drukken. Hij heeft mooie voorstellingen, hij heeft een heel soort projecten bij de kop. Jaap, allereerst, welkom. Mooi dat je er bent. Dankjewel, Wil. Ik begin eigenlijk altijd bij dezelfde vraag. Doe bij ik. Hoe is het eigenlijk? Ja, dat is in deze tijd een hele moeilijk te beantwoorden vraag. Want hoe het is, dat heeft heel veel kanten. Hoe is het met je persoonlijk, hoe is het met je geestelijk, hoe is het met je lichamelijk, hoe is het met je familie, hoe is het met de wereld. Ja, voor mij is dit de meest op zijn Frans bouleversant een periode die ik me kan voorstellen. Je wordt heen en weer geslingerd tussen hoop en vrees. Je houdt je vast aan wat belangrijk is, en dat is je familie. De wereld om je heen leidt volkomen mijn joggen. Dus, hoe mij mis, ik ben heel blij dat ik hier ben. Dat is ook. En nog steeds hartstikke gezond. Ik loop hard en ik kom mezelf op een gezonde manier tegen, gelukkig. Dus ja, het is veelomvattend. Laat ik het zo zeggen, we leven. Kun je ermee omgaan? Al die prikkels, het negatieve, het positieve, de twijfels, de onzekerheid? Nou ja, kijk, daar ben je dan muzikant, artiest voor. Dat je natuurlijk altijd een manier hebt om te gaan met je bent altijd in samenspraak met de wereld om je heen. Je probeert altijd een plek te geven. Dus dit probeer je ook een plek te geven. En ook door de hele corona-periode ben je gedwongen om over dingen na te denken. En ik heb daar een vorm voor gevonden. Om met muziek, met filmpjes, om er toch op een bepaalde manier rekenschap van af te leggen. Of iets neer te zetten waar je je gevoel kwijt kunt. Waar je sowieso je emoties in kwijt kunt. En ik woon in Frankrijk en ik woon in een heel mooi gebied. En ik vind dat in de natuur zijn, wandelen, dat houdt je ook dat houdt je op de been. Dat vind ik heel belangrijk. Dat is voor mij wel een van mijn eikpunten op dit moment, is dat die natuur er is. En dan denk ik van ja, wie zijn wij nou eigenlijk? Wat een flauwekul. Dit is belangrijk. En dan wandelen we en dan komen we thuis en hebben we 12 verschillende eetbare plantjes bij ons. En dan maken we een heerlijke salade. En dan heb je nog nooit zo lekker gegeten. Dan denk ik van ja, dit is belangrijk. En de rest, we worden gek gemaakt. We worden volkomen gek gemaakt. Met alle indrukken en meningen. En weet je, ik ben een beetje zover dat ik denk van ja, meningen. Dat doet er niet toe. Misschien beter wat te volgen, zo staat het zo. Ja, wij komen om in meningen en informatie. Ja. En we vergeten wat belangrijk is. En dat is niet nu, dat is al decennia. Vergeten we wat eigenlijk belangrijk is. En dat is? Dat is de wereld waarin we leven, of de wereld waar we van leven. De wereld waardoor we leven. En dat wij niet een aparte staatsaparte hebben, dat wij los van deze wereld kunnen leven. En alles wat wij met deze wereld doen, doen we met onszelf. Dus dit komt allemaal als een boemerang terug. Vroeg of laat. En misschien zitten we er al middenin. Die boemerang is natuurlijk al gaande. Ja, op allerlei fronten. En, milieu. Politiek is het ook allemaal aan het decompenseren, zeg maar. Het in elkaar vallen allemaal. Mensen hebben geen houvast meer. Dat zie je aan de verkiezingen wel. Het is één grote versplintering, versnippering. En ik denk een beetje we zijn toch de eikpunten een beetje kwijt. De houvasten. Ja. Time for a new religion, misschien wel. Huh? Nee, niet nieuw. Dat is ook zoiets. Wij mensen, wij kunnen alleen maar leven bij verandering. Dat is ook een filosofisch probleem. Ik bedoel, de aarde, dat is verandering. Wij moeten continu verandering, want dat zien we als een verbetering. Elke nieuwe regering verandert, want het is een verbetering. Ja, is dat wel zo? We hebben het over bloeiperioden in het verleden, waarin onze maatschappelijk of onze rijkdom misschien wel veel minder was, zeker veel minder was dan nu. En dat noemen we een bloeiperiode. En we noemen het dat we nu slecht hebben. En dat zijn relatieve dingen. We leven continu in een relativiteit. En wij kunnen nooit
mensen... Ik denk dat het een soort menselijk deficit is... dat we niet blij zijn met het genoeg. Wij zijn nooit blij met het genoeg. Het altijd meer. Altijd meer. Ja. Ik word meer minuten nog maar die trop brengen. En we willen bij die nog veel meer onderwerpen benaderen. Maar het gaat vooral om die Lim, Jaap Mulder. We hebben begonnen. Ja, Ljouwert, hè? Ja, hier. Welke buurt? Ja, ik heb toevallig een tijd terug rondgelopen met een journalist van jullie in de buurt waar ik opgegroeid ben, bij de Potmargen. Daar liggen mijn eerste stappen, die liggen daar bij het oude woonwagenkamp. In de Potmargen. Ik ben even weg geweest en mijn hele adolescentie, zeg maar, ligt ook bij de Potmargen. Dus daar is alles begonnen. Ja. Wat voor nest komst toe? Ja. Muzikaal nest? Nee. Je snijdt hier iets aan, dat is een heel verhaal. In principe was mijn gezin, waar ik uitkom, daar was niemand die een muziekinstrument bespeelde. Mijn vader was tamboer geweest in het leger, dus die zat er wel eens wat te trommelen. Maar dat kan ook een hoge spierspanning geweest zijn. Dat is ook familiair, dat hebben we ook allemaal. En ik wist dat er in een laadje bij mijn opoe, in de commode, daar lag een klarinet. En mijn opa was een hele goede amateur klarinetist geweest bij het bedrijfsorkest van de Lijmf in Leeuwarden. Dat was wel een beetje het eliteorkest van Leeuwarden een lange tijd. Dus ik wist dat daar wel iets was. Ik gaf wel heel vroeg blijk van musicaliteit. Ik weet dat mijn moeder vertelde... mijn vader, die was metalenarbeider. Maar ja, qua intelligentie kon hij natuurlijk veel meer. Want in die tijd ging het nog zo... jouw vader was arbeider, dus jij werd arbeider. Dus er werd niet gekeken wie is intelligent kan door. Hè? Dat was toch een klassemaatschappij. Maar die man had heel veel fantasieën. Dus die maakte allerlei dingen. Hij maakte alle meubels, maakte hij zelf thuis. Van metaal. Tot de wc-bril toe. Dus in de winter was dat wel een dingetje hoor. Maar hij maakte ook krukjes. En ze hadden van 3 poten. En ik als 3-4-jarige, ik had dan elastiekjes. En die deed ik dan om die 3 poten. En dan stemde die precies zo dat er een akkoord was. En dan legde ik mijn hoofd op het blad. Dat was een soort klankbord, zeg maar. En dan zat ik echt tijden met mijn oren op. En dan zat ik maar pling, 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 pling. En alles zo te stemmen dat er een soort akkoord was. En dan zat ik ermee te spelen, mee te zingen. Dus mijn moeder dacht, ja, daar moet iets mee. Dus er werden al gauw wat fluitjes gekocht. En mijn eerste echte instrument was een melodica. En dat was een jaar of 10 of zo. Maar allemaal in huiselijke kring, dus geen muziekschool, dingen of zo. En op een gegeven moment zei hij, je bent al heel muzikaal en dat zeggen ze allemaal. Maar als je naar de muziekschool wil, dan je moet kiezen. Je moet of voetballen of naar de muziekschool. Ian van Twaan. Ian van Twaan, die dingen hield. Nou ja, ik zei oké, ik voetbal dus. Ja, want dat doe je met je vriendjes. Dus ik dacht, dat spelen kan ik ook thuis doen. Dus ik ging voetballen. Maar ja, op een gegeven moment vond ik een oud pistonnetje. Gewoon bij de afval. Nou, een beetje solderen, helemaal dicht. En wat bierdoppers op de pistons. En een mondstukje gefabriceerd. En ik spelen. Zonder enige les. En dus ik zet gewoon platen op. En wat hadden wij? Klassiek. Dus ik speelde met Verdi mee en met Mozart. Dus ik leerde mezelf trompet spelen. Hoe ver wil je gaan? Nou ja, dus die muziek. Toen kwam er een oom die zei van... En nu ben ik het zat. Jij gaat spelen bij de PTT-harmonie. Hij werkte bij de PTT. Maar ik zei... Ik ben niet de man van uniformpjes. Ik zei, ik ga niet echt in een uniformpje lopen. Ik heb helemaal geen zin in. Je bent toch al dwaas? Ja, ik wil dwaas. Hij zei, nou, toen heeft hij mij gepaaid. Ja, corruptie ligt op een bepaalde... ligt vooraan. Hij zei, oké, dan bezorg ik jou een baantje bij de expeditie. Kijk. En dat was het baantje voor de vakantie natuurlijk. Expeditie PTT, dat was dat helemaal. Dus, goede verdiensten, droog, warm. Ja. Dus ik zei, oké, deal. Dus ik ging naar de PTT met een trompet. Met een pistonnetje. Dus ik moest even voorspelen. Dus ik speelde eenmaal een barok trompetconcertje. Dus die man had zoiets van, what the fuck. En toen zag ik daar een klarinet. Vrij. En het was een vacature op de klarinet. Ik zei, na 2 weken, ik ga op de klarinet. En die man heeft mij nooit meer aangekeken. Nee. Oké. Nee, die was zo boos dat ik van die trompet naar die klarinet ging. Dus toen, want dat was toch wel mijn droom. De klarinet. Dat zat in, dat enige wat ik wist is dat mijn opa klarinetist was. Maar nu weet ik veel meer. Ik ben erachter gekomen dat ik een hele rijke historie van circusmuzikanten, straatmuzikanten, Leeuwarden straatmuzikanten.
dat was dat was zeg maar de broers van mijn overgrootmoeder. De gebroeders van de zee. Ja. En die hadden het Schelviskoor in Leeuwarden, de Partijntjes. Dat is mijn familie. Ja. Ongelooflijk. Praten we aan verder hoor. Prachtig mooi, die historie. Ja, en waar het wij komt. En dat vertelt prachtig trouwens. Dank u wel alvast. Wij gaan eerst even een nummer draaien. Ik doe even een Noorderwien opname van een nummer wat wel bekend is, denk ik, bij het brede publiek. En daar heb ik dan maar beginnen. Straks Dienkar. Dan geven we echt de diepte in. Dit is Mixed Grill, Die Goyim en Melvin van Eldik. Best wel had te weten ooit, gebeurde in de tropen. Giraf verliefd, dat is haast nooit, verliefd op een antilope. De stad van een lauwe zien, brult die oude leeuw. Giraffe zei, dit is misschien de liefde van de eeuw. De beestenboel kwam gauw op stoom, die goven met uit de droom. Mixed Grill, Jan, Die Goyim. Jaap Mulder, Joet, mijn gast in dit 1-op-1 peteer. En dat is wel grappig, begon het nummer. En dat gaat voort een vinger omheen. Het zit sa, hè? Ja, er zijn zoveel verbanden. Want Melvin... Melvin van Eldik, maar we nog even vernemen. Ja, die daar zingt, die kwam ik al heel vroeg tegen in begin jaren 80. Want mijn buurman was Henkie van de Op de Koffieband. Ook een heel beroemde band die ik toevallig weer tegenkwam in het HCL vorige week. Want er hangt een tentoonstelling van de foto's van Harry Muis. En daar kwam ook de Op de Koffieband tegen. En Melvin. Dus ik kende Melvin al vaag van toen. En het is natuurlijk ontzettend leuk dat hij in het Plat Leeuwarden is dicht. Ja. Dus het lag ook voor de hand om hem te vragen om die teksten in het Plat Leeuwarden. Ja, precies, want het nummer weer jeder als ja, dus een tekst van Vladimir Vysotsky. Mixed Grill. En het gaat over het gemengde huwelijk. Hier en dan een giraffe en een antiloop. Het is natuurlijk als metafoor voor de mensheid, waarin dat nog steeds een heikel punt is. En voor mij heb ik deze tekst. Deze tekst heb ik vertaald in Leeuwarden. Want we hadden toen een programma over de Joodse roots in Leeuwarden. En dan voornamelijk ook in de taal. Als mijn vader kwaad op mij was, dan zei hij: krijg de Rambam. Nou, geen hond die weet waar dat ermee te maken, maar dat heeft te maken met de filosoof Maimonides. Maimonides was een Joodse filosoof uit de 10e eeuw. Die woonde in Spanje. En dat was een arts. En die man heeft heel veel boeken geschreven over geneeskunde. Dus dat verband met geneeskunde, dat met ziektes, dat heeft in Joodse kring teweeggebracht dat het een vloek is geworden van, krijg de Rambam. Rambam, ja. En de ziekte. Maar dat zit gewoon in Leeuwarden. Mijn vader zei, krijg de Rambam. Zoals hij ook zei van, ik skop dit maar heim in. Mijn moeder had over podium, had over tokus, had over shuga, had over laloenen. Ik bedoel, noem maar op. Honderden woorden in het Leeuwarders die uit het Jiddisch komen. Ja. En ik dacht als jongen dat Leeuwarders was. Want ik wist niks van Jiddisch, totdat ik dus Jiddisch ging leren. En toen kwam ik dat dus tegen. En wat er tussen proto-Leeuwarders praat trouwens? Mijn moeder die kwam uit Franeker. Maar die vermeed het een beetje, want die vond het, die had daar niet zoveel mee. Maar mijn vader was echt zo plat als water. Leeuwarden kan niet meer. Nee, Leeuwarden kan. Nee, de familie Mulder, dat was echt. En de GVD's die lagen ook voor in de mond. Ik heb wel eens gezegd, dat de familie Mulder haar vocale kwaliteiten in koraalenzin had geuit in plaats van in vloeken, dan waren we nog bekender geweest dan de Kelly family. Fantastisch, ja. Oh jongens, ik kan me wel. Die rokerige zondagsmiddags na het voetbal in Cambuur. Mijn oom Jaap Mulder was profvoetballer bij Cambuur en Heerenveen. Heeft beide clubs naar een kampioenschap geleid. Ik ga hem vanavond even bezoeken, want het gaat niet zo goed met oom Jaap. Oké. De mensen slaat toe. Daar heb ik ook straks een nummer over. Ja. Maar je valt na het voetbal, dan kwam de hele familie Mulder bijeen op de Marathonstraat. Precies tegenover. En dan werd daar gerookt, jongen. En er stond helemaal blauw van de rook. En daar werd toch gevloekt. Vooral als Cambuur verloren had. Voetbal inside weer er niks bij. Nee. Ongelooflijk. Ja, Melvin van Eldik, Mixed Grill, et cetera, et cetera. Het brengt dus weer een beetje in de jerdere tijd. Ja. En dus is het vaar, dat nummer, is een heel verhaal over
in het eerste opzicht wie er net zo volle muzikale linken met die familie. Nee. Maar dan gaat er ergens een laatje en nog een laatje Nou, dat was en nog een dat was kost. een oud-oom van mij, die zit heel erg in de genealogie. En die zat de lijn van mijn vrouw uit te zoeken. En dan komen we op de familie Schaaf hier in Leeuwarden, de Salen Schaaf. Dat gaat allemaal via mijn vrouw. En, nou ja, maar hij vond het ook leuk van mij. Dus waar kom ik terecht? Ik kom bij Tjerk Hidders de Vries terecht. Dat is een van mijn voorvaderen. Maar halverwege zat ene meneer Bonne van der Zee. Geboren 1878 of 1880, zoiets. En beroep kermisexploitant. Maar geen normale. Hij had een tjalk. Er waren in Friesland witte tjalken. En dat waren de entertainment tjalken. Die had dus een carousel op die tjalk. En die voerde dus van merken naar merken. Met een orkestje of zo wat heen? Nou, dat is het mooie. Eerst is met een carousel, met een draaimolen. Nee, overdag is het voor de kinderen draaimolen, s'avonds is het een zweef. En hij had een zoon Jacob van der Zee, Jappie van der Zee. En die speelde trompet. Maar als 12-jarige verliet hij de boot. Want hij zei, ik ga de wereld in. En met zijn trompetje onder de arm, 12 jaar, richting Duitsland. En in Groningen kwam hij op een dorpsfeest, een Duits circus tegen. En daar hadden ze een trompetist nodig. Dus hij is trompetist geworden in een Duits circus. En heeft daar zeker 20 jaar door Noord-Europa en Nederland gezworven met zijn trompetje. En die komt op een gegeven moment weer terug in Leeuwarden. En die neemt de boot over van zijn vader. En die begint dan, ja, je gelooft het niet, een vocaal quintet. Vocaal quintet? Ja. De comedian harmonist Avant de Lettre in Friesland. Op een boot. En die voeren dus met populair materiaal van merken naar merken. En dat heeft hij gedaan tot 1912. En toen, ja, dat is een prachtig mooi verhaal. Ik ben helemaal in die geschiedenis gedoken. In 1912 hadden we burgemeester Patijn in Leeuwarden. Van de beroemde Telgen Patijn. En die was het op een gegeven moment volkomen zat dat er zo slecht gemusiceerd werd in Leeuwarden. Op straat. Die ergerde zich gewoon de kwaliteit. Die ergerde zich aan de kwaliteit. Er was heel veel muziek. Leeuwarden was een muziekstad. Echt, dat was echt een muziekstad. En die heeft toen de lat wat hoger gelegd. En zegt van iedereen die op straat wil spelen, komt voor mij en commissaris Wessel, destijds commissaris Wessel, met zijn voorspelen. Ballotage? Ballotage, ja. Nou, dus, Jappie van der Zee met nog 8 kornuiten. Nou, de burgemeester moest voorspelen in de Prinsentuin. Op een zondagmiddag. Nou, die hebben voorgespeeld. Nou, met vlag en wimpel geslaagd. En die kregen een vergunning. Zonder einde. Zonder einddatum. Die mochten dus 6 dagen per week door Leeuwarden lopen. En daarbij mochten ze geld ophalen. Want daar ging het natuurlijk om. Dus dit is het eerste professionele staatorkest wat ik uit heel West-Europa ken. Met toestemming van de burgemeester. En zij noemden zich naar de burgemeester de Patijntjes. En ik kom er nu achter, er is eigenlijk het hele leven van die Patijn, die man is minister van Buitenlandse Zaken geweest en alles, is een relatie gebleven tussen dit orkest en burgemeester Patijn. Want toen in 1957 er een groot feest was in Leeuwarden, een groot binnenstads volksfeest, toen werden ook de Patijntjes herdacht in een soort remake Super Patijntjes. En toen schokte burgemeester Patijn vanaf zijn ziekbed 100 gulden voor meneer Van der Zee. Want die had toen een klein pensioentje. Dus zo lang is die relatie tussen die... En dat heeft een hele leuke parallel in de Goyim. Want wij als de Goyim hebben vanaf burgemeester Terlouw altijd hele goede relaties gehad met de burgemeester van Leeuwarden. Want Vert Kronen was een groot fan van ons. We hebben heel veel leuke dingen gedaan met Vert en dankzij Vert. Dus toen dacht ik van, wat grappig. Ja. Wij een leuke relatie met de burgemeesters. En mijn overhuppelpup ook met die burgemeester. Maar zij konden dus... Zij begon bij de Put... in de Joodse buurt, op maandagmiddag. En ze eindigen ook weer bij de Put, op zaterdagmiddag. En ze verdienen wel 3 gulden de man per week. Dat wie verdient iets? En het is leuk, ontmoet ik een aantal kleinkinderen nog van Jaap van der Zee. Een aantal neven en nichters komen van het hele land, komen ze naar Leeuwarden morgen. En dan gaan we kijken of er nog anekdotes... En één heeft een plakboekje van Jappie van der Zee. En ik ben in het kleine krantje gedoken. Man, ik heb een foto, een statieportret uit 1912. Van dit orkest, 9 man. Ja, is toch fantastisch. Er komt de wereld erboven. Maar toen vroeg ik me, waarom hebben ze mij dit nooit verteld?
Waarom hebben ze mond gehouden? Sommige verhalen wacht je erop om zelf ontdekt te worden. Als ik dit eerder geweten had, want ik ben voor Culturele Hoofdstad 2018 bezig geweest met een project rond de Patijntjes en Salenschave en de Put. Maar dit net Maar toen wist ik niet dat ik familie was. Ja. Daar had ik nog veel meer druk op gezet. Misschien is dat goed zo. Ja, misschien wel. Maar het is wel iets wat ik denk van ja, en nu moet het allemaal boven water komen. Want dit is een unieke muziekgeschiedenis, niet alleen voor Leeuwarden, maar überhaupt voor Westerse Europese muziekgeschiedenis. Dit is een orkest dat 30 jaar. En de Duitsers hebben het uiteindelijk verboden. In 1942. Toen moesten ze stoppen. Waarom? Nou ja, die mannen, die Duitsers konden niet aanzien dat een paar mannen rondliepen in de stad die eigenlijk voor de arbeidsinzats gebruikt konden worden. Ja, precies. Geen feest op straat. Geen feest op straat, nee. Ja, jongen, en dan lees je dingen. Zo, die oude wijkjes van Leeuwarden, zo rond de Boterhoek, waar nu de provinciale bibliotheek staat. Dat waren volkswijken en daar kwam de partijtjes kwamen langs. En iedereen danst op straat. Iedereen danst. Van jong tot oud. Beppes en iedereen. Groot feest. En het allermooiste. Vorige week heb ik het HCL bezocht. Ik heb de muziekboekjes teruggevonden. De partituren. Dus letterlijk de muziek. Letterlijk de muziek. 30 nummers. Een trompet, een tweede trompet, een bas en een horen. Dus ik heb eigenlijk het totale arrangementje heb ik nu van 30 nummers van hun. En daarmee kiest dus letterlijk muzikaal waarom gaan in de tijd. En Precies. dan komt dus uit 1900, 1910, 1900. Nou, zij begon in 1912. Hè, dus het is ook heel mooi. Dat geeft een inkijkje in wat de populaire muziek van die periode was. Ja. En dan zie je dat het heel erg op Duitsland georiënteerd was. En dat is ook de reden waarom na de oorlog het niet meer terugkwam. Want de muziekscene was totaal veranderd. Hè? Met al die Canadese en Amerikaanse jongens, de jazz en alles. En dan zie je ook een hele verandering in die Leeuwarder muziekscene zie je komen. En dat kun je eigenlijk aan de hand van dit soort onderzoek kun je dat dan weer terugvinden. Het is magnifiek interessant. Ja, fascinerend. Wij gaan naar een fascinerend artiest. Ik houd dit een horrorvraag om mijn gasten. Want door een muzikant om je noemer te vregen. Van net zichzelf, zit ik er maar even bij. En als juist dat de wenkbrauwen meestal op en neer gaan van shit, dat kist net meidje. Ja, juist wel. We praten er straks over, want we draaien namelijk een fantastisch nummer, een klassieker. Nummer Quitte pas. Jacques Brel, maar dan in de live uitvoering. Ne me quitte pas. Il faut oublier tout, s'oublier qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas. Jacques Brel, nummer Quitte pas. Live-opname, Olympia, 1966. Jaap Mulder, Joert de gast. Dit wil op zijn eigen zijn leven, denk ik, gast, hè? Ik denk wel dat het een van zijn laatste voorstellingen was, in Olympia. En het is een vraag dat je denkt van, waarom heb ik hier niet even over na mogen denken? Maar als ik mezelf afvraag naar een artiest of een nummer wat het langste bij mij is, dan is dit het gewoon. En mijn moeder, die hield heel erg van chansons. En in de jaren 60, ik denk dat 40-50% wat er op de radio was, Franse chansons waren. Want ik bedoel, Edith Piaf, ik bedoel, dat jebberde ik al toen ik 6, 7 was, bij wijze van spreken. Dus ik heb heel veel Frans gehoord in mijn jeugd. In mijn, zeg maar, imprintingsjaren. En ik denk van, misschien heeft dat juist wel teweeggebracht dat ik zo'n voorliefde heb voor dat Frans. Maar de taal zelf is ik... Ja, maar op het moment dat ik op de middelbare school kwam en in de brugklas en we hadden Frans. Ja, het is alleen maar 10. Dat je vroeg van, je hebt zeker heel vaak op vakantie in Frankrijk geweest. Ja. Nou, toen zei ik, ik ben in de staat niet geweest, juf. Nee. Ja. Nou je. Ja, maar je kunt dat zo hebben. Nou ja, goed, als je muzikaal bent, heb je zo. Voor mij is taal ook muziek. Maar had je dat alleen met Frans of best u überhaupt taal ik ben polyglot, ja.
Tenminste, ik heb het heel snel te pakken, omdat voor mij is muziek, taal is muziek. En je mond is je instrument. Dus als je een taal spreekt, dan pas je je mond aan. Zoals bij wijze van, het is misschien voordeel, maar de stiff upper lip van de Engelsen is ook echt een stiff upper lip. Je praat met een stiff upper lip. Ja. De Duitsers zijn heel lui. Dus dan laat je je kinderbak een beetje zak. Ik weet maar niet wat het hoort. Ja. En die Fransen die zijn heel zuinig. Die hebben zo'n zuinig, beetje lispelend mondje. Ja. Je kunt jabberen alleen al door je mond als instrument te veranderen. En dan ben je al heel dichtbij. En dat is ook vaak mijn bluff. Elk land waar ik kom, daar ken ik een paar woorden om contact te maken. En die bluff, die krijgt dan keihard terug. Want dan beginnen ze tegen me te lullen en dan versta ik helemaal niks meer. Nee, best het nee en cent, best het kwijt, ja. Precies, het Hebreeuws, weet ik maar. Oké, ik weet drank te bestellen en ik weet... maar dan gaan ze een heel verhaal, want dan denken ze, die man die spreekt Hebreeuws. Dan houdt het op. Nou, als je taalgevoelig bent, bezit ik dat even los van de inhoud... de klanken er dus heel bot daardoor. En het ritme van een taal. Ja. En viel je in dat opzicht misschien muzikaal wel meer tussen dan in het Frans? Omdat het is een prachtige taal, dat is ik mijn badje. Dat is bijgelijk het Jouters, het Fries of het Nederlands, of net? Even puur muzikaal, hè? Ja. Het refereert meer aan een muzikaal gevoel, omdat het... Want ik zeggen, dat Mix Grill, wat we krijgen draaien, dat bekt wel lekker. Ja. Maar misschien dat ik het ook verstaan. Ja, maar het zijn wel meer talen die je hoeft Russisch niet te verstaan, maar Russisch is een Turks. Ik kijk op Netflix heel veel. Ik kijk alleen maar Netflix nog. Ik zit natuurlijk in Frankrijk, maar geen tv. Kijk, Turkse series. Ik vind het zo mooi. En ik heb vroeger ook wel met mijn wereldmuziekgroepjes Turks gezongen. Ik vond het een prachtige taal. Zo muzikaal, zo zangerig. Maar je kunt je eigen taal niet beoordelen. Nee, dat is het probleem, want je zit er middenin. En de Russische schrijver Paustovsky, die had als favoriete taal het Nederlands. Dus voor Russen is Nederlands weer heel mooi. Ja. Dus dat is... het wisselt dus heel erg. Het wisselt. Maar ja, Italiaans is natuurlijk de zingtaal bij uitstek. Ik bedoel, Willy Alberti was bij ons ook... stond ook heel erg hoog. Maar toch wat Frans van. Hartstikke mooi. Ja. Oké. En het vriendinnetje heette Monique. Ja, dan krijg je dat. Wat was er nog meer? Jaap Mulder, Louter... echt een liefhebber naast, komst wij. Letter ontdekt pas de echte muzikale roots van die familie. Maar dat weer vanuit het huis wij net echt onwijzig. Dus. Ik heb zelfs een foto gevonden van mijn... Ja, het gaat heel ver hoor. Dat is de grootvader van mijn opoe. Het is mijn bedovergrootvader. Die staat op schaatsen achter de Prinsentuin. Want het was ook een hele goede hutrieder. Die op zijn 48ste als veteraan nog prijzen won hier in Friesland. Dat was die Bonde de Vries. En ik kom weer op andere... Kortebaanwedstrijd of net? Ja, kortebaan. Ja. Maar hij staat ook in kleine politieverslagen. Dat er geklaagd wordt over scheepseigenaar Bonde van de Zee. Het is een hele kleurrijke man geweest. Mooi figuur, ja. En hij stond dan met Circus Bombari. Hij had Circus Bombari. Dan was hij met de boot afgemeerd bij de beurs in Leeuwarden. En er was dan blijkbaar kermis daar, vlak voor het Wilhelminaplein. En dan had hij Circus Bombari. En dan kon je voor 2 cent of zo kon je dan ballen gooien. Nou ja, van dat soort gedoe. Nou ja, prachtig, toch? En de winters, puur ook om geld te verdienen. Ja. Want ze verdienen gewoon geld mee. Nou ja, je mag besteden, hè? Ja. Zo simpel uit het. PTT, klarinet. Ja. En wanneer het die Goyim zich om, want dat had zelf oprichten. Ja. Met Seert Nauta en Sjaak van der Rijden, weet je dat? Ja, vooral met Seert, hoor. Wij waren de man die daar het begin aan gaat. Maar het kwam eigenlijk door... Ik zat dus bij die PTT-harmonie. En daar kwam op een gegeven moment er een beeldschone fluitist van het conservatorium een solo spelen. En... nou ja. Was er nou nog wiebelig van Jerk? Maar joh, dat zijn van ik bedoel, je bent 19, zoiets, weet ik veel. Dus dan weet je het wel. Dus kennis gemaakt en vriendschap. En die kende weer. Die woonde boven de Oskop in een studentenwoningje. En daar zaten nog 2 andere studenten. En dat was onder andere het Seert Nauta. Die zat er ook. En een klarinet mee. En op een gegeven moment je jammen. Het zit gitaar, zij fluit en ik een klarinet. En op een gegeven moment komt de vraag van... een kennis heeft een wereldmuziekorkest en die zoekt een klarinetist. Maar ik was net begonnen met klarinet spelen. Ik was 18 toen ik pas switchte naar de klarinet.
En dat was Kopatschka. En dat is voor mij ongelooflijk belangrijk gebleken achteraf. Omdat ik eigenlijk klarinet wil leren spelen in dat orkestje. Met al die wereldmuziek. Met al die Bulgaarse, Griekse, onregelmatige maatsoorten. Wat voor mij ook totaal iets nieuws was. Dus dat al die verschillende volksmuzieksoorten, stijlen, die heb ik daar leren spelen in een jaar of 5, denk ik. Dat we er 4, 5 gedaan hebben. En daar zat ik dus inderdaad onderhand met Seert in. Seert, Herman Peenstra. En ook, want Herman Peenstra is ook mee. En Sjaak was de broer van zeg maar de leidster van het orkestje, van Annemarie van der Rijden. Dus met Sjaak, Seert en Herman Peenstra zijn we toen die Goyim hebben opgericht. Omdat ik in 84, dat is ook weer zo mooi, alles komt bij elkaar. Seert had een baantje in de Bombardon. En de Bombardon was eerst gevestigd bij de Put. In het pand van de familie Leefsma. Joodse familie, daar in de oorlog weggevoerd. In ieder geval in dat punt, maar dat wist ik toen allemaal niet. En op een dag zit ik daar en ik hoor muziek en ik kan het niet plaatsen. Ik vind het schitterend, maar ik kan het niet plaatsen. En totaal geen... Wat de eerste hit? Ja, het is Jiddisch. Jiddisch. Nou wist ik wel wat Jiddisch was, want ik was al eerder met Jiddische schrijvers bezig, toevallig. Isaac Bashevis Singer, Nobelprijswinnaar van de literatuur in 1979. Die was ik al tegengekomen en die las ik al. Maar dat was meer vanuit cultuurhistorische belangstelling. En toen hoorde ik de taal zelf, het Jiddisch. En ik was verkocht. Dat was de plaat Zoefkijk en Hansel. Duitsers, dat was natuurlijk ook zo'n godspe, dat ze Duitsers Jiddische muziek gingen spelen. Maar het was eigenlijk de eerste keer dat Jiddische muziek weer werd gespeeld zoals het moest. Gewoon zoals het ooit bedoeld was. En toen ben ik wat nummers... Toen heb ik een LP gekregen van Nana Kalma. Van de Klezmorim uit Amerika. En die nummers heb ik voor Kopatschka opgeschreven, zeg maar. Dus we zijn binnen Kopatschka een blokje Jiddisch gaan doen. En dat was in 1984. Zoiets. 83, 84. En toen voelden wij wel ervoor om daar veel meer mee te doen. Want in de tussentijd hadden we heel veel meer materiaal toegestuurd gekregen. Onder andere van... Wim Bloemendaal van de Vara Moondogs, die ik trouwens donderdag ga ontmoeten. Want hij leeft nog, hij is 87. Dat is echt old school. Ja, en die wil ik echt nog even spreken. Dus die ook in verband met de Partijntjes, want hij is Leeuwarden. Hij komt uit de Speelmanstraat. Joodse familie uit de Speelmanstraat. Dus ik hoop dat hij nog wat... Nou, maar hij is ook heel belangrijk geweest voor het materiaal van die Goyim in het begin. Want hij had 2 cassettes vol met materiaal van zijn vader. Die zijn vader had verzameld op bakkelieten platen. Die had hij opgenomen, die had hij naar ons toegestuurd. Dus ik heb avonden zitten schrijven. Ja. Voor de mensen die denken, waar het is de broer van Philip Bloemendaal. Die kennen we natuurlijk van het... Is het de broer van Philip? Ja. Oh, toch wel. Polygoonjournaal. Ja. En mijn kennis maken met Wim Bloemendaal, weer van het programma, en dat weer van de VPRO intussen. Ja. De gezamenlijke centers van Peerses en Moddergat. Ja, op een onchristelijk tijdperk. Ja. 5 uur 's morgens, toch? Maar roemrucht. Ja, mooi figuur met zijn houthakkers shirt op die toen. Prachtig, prachtig hoe... hij leeft dus nog. Ja, hij Dat is leeft mooi. nog. Ja. Ik heb hem even gesproken. Ik zie hem donderdagmiddag. En met Wim hebben we nog hele mooie herinneringen. Want we zijn ooit met die Goyim naar Berlijn gegaan voor een optreden. En toen hadden we een bus afgehuurd. En allemaal fans mee. En waaronder Wim Bloemendaal. En Wim had jaren in Berlijn gewoond. Dus we hebben daar een schitterende citytour gehad. Met de radiostem van Wim Bloemendaal live aanwezig. Dat was een van de mooiste dingen die meegemaakt hebben. Ja. Goed, 84 valt. Daarna, ik denk een hier of 3, jouw letter. Ja, 88. Ja. 88 begin met die Goyim. Ja, en dat volgens mij is dat gewoon in de volle versnelling voor het losgaan, denk ik, of net? Als je terugkijkt, dan is het een komeet. Ja. Komeet geweest. We zijn op zich, dat is ook wel mooi. Ons eerste openbare optreden was volgens mij voor het Antifascisme-comité in Salersgaaf. Nou, ik denk, hoe mooi wil je beginnen? Daar past het prachtig bij. En op een gegeven moment binnen de Tjoch-verenigingen wat dingen. En toen hebben we eigenlijk meteen besloten om er een theatrale draai aan te geven. Muziekpapier, taboe, sowieso. Theatrale aankleding, kleding aanpassen, bewegelijkheid. En onze axioma was visualiseren van het arrangement. Dus als je iets met iemand, tweestemmigheid of Littertje. Je liet het zien, je gaat er maar toe. En dat is eigenlijk het begin geweest van
toch een iets andere podiumpresentatie dan de meeste bandjes. En dat sloeg zo aan. En toen ben ik verhuisd naar Amsterdam in 1990. En toen ben ik allemaal contacten gaan zoeken. En toen vond ik het Antonitheater aan de Oude Zijds Voorburgwal. Een heel klein, bouwvallig theatertje van travestiet Onno van Dijk. En Onno van Dijk die ontving daar elke zondagmiddag het puikje van de Jiddische culturele bevolking van Amsterdam. En dan bedoel ik niet de hotemetoten, maar dan bedoel ik de gewone mensen die liedjes kennen en die hun liedjes komen zingen. De getalenteerden. Ja, maar zoals het vroeger was. Zoals vroeger mensen bij elkaar kwamen en die zongen zonder al het hoge cultureel gedoe. Maar met een enorme kennis van materiaal en de taal. En toen hebben we contact gelegd met hem. We hebben daar ook gespeeld. We hebben daar echt een van onze meest memorabele concerten gegeven. Ik weet nog wel, we zongen een lied. Dat ging over een jongetje. Papyreuzen heet het lied. En het jongetje probeert sigaretten te verkopen. Maar het regent. Dus al die sigaretten worden nat. En aan het eind van het liedje gaat hij dood van de honger. En tijdens dat nummer begint het toch te regenen. En dat pand was zo lekker als een mandje. Dus het begon te druppen. Maar in de hoek stond een paraplu. Dus ik pak, alsof het afsloot. Dus ik begin. Ach, de nacht, een nebbel, die kan finster met hem. Drup, drup, drup. Nou, het is ooit op video gezet. En ik heb die band nog, maar of die nog iets laat zien, dat vraag ik me af. Maar De herinnering is Goudwurg, toch? Ja, en daar zat tante Adèle zat daar. Adèle Edelstein. En die kwam uit Warschau. Dus wel Nederlands natuurlijk. Maar die sprak nog Jiddisch, wat zij geleerd had. En toen ben ik door Onno gevraagd om het Jiddisch koor, heimisch zijn, te gaan dirigeren. Te gaan begeleiden. Dus ik heb 1,5 jaar een Jiddisch koor in Amsterdam opgezet. Het bestaat nog steeds. En daar zaten al die oudjes in. En dat was zo mooi, want die mensen die kwamen van overal en nergens vandaan. Het Baltische Zee, maar ook van de Odessa. En die hadden allemaal andere accenten van de Jiddisch. Dus het was altijd één groot gekrakeel van wat is nou het goede Jiddisch? Discussie. Ja, het is I, nee, het is oe. Nee. En daar heb ik zoveel geleerd. En toen hebben we het eigenlijk besloten, ja, we moeten zorgen dat we in één soort Jiddisch zingen. Dat is dan het algemeen beschaafd Jiddisch, dat is het Litouws Jiddisch. Ja, oké. Nou. Maar dat was voor mij natuurlijk een enorme leerzame periode om dat Jiddisch echt goed te kunnen spreken. Waarom wie is voor u eigenlijk naar Amsterdam? Waarom? Ja. Nou, zoals je weet, historisch is de band Leeuwarden en Amsterdam heel sterk. Ik bedoel, voor de oorlog bestond 50% van Amsterdammers uit Friezen. En mijn moeder is geboren in Amsterdam. Mijn oma woonde er. En dus Amsterdam trok altijd wel. En mijn toenmalige vriendin studeerde in Utrecht. Dus Leeuwarden was niet echt een optie. Nee, maar wie ik een stap om te zeggen van jongens, ik wil eens wat verder zien dan Ljouwert en Friesland? Ja, ik was wel nieuwsgierig. Ja, daarom. Ja, ik was wel nieuwsgierig. En ik wist ook wel van, daar liggen toch meer kansen. Dus we stonden in 1991 al op het eerste Jiddisch festival. Daar heb ik daar wel flink wat moeite voor moeten doen. Maar we maakten ook in 1999 onze eerste cd. En dat was op zich ook wel heel snel. En die ging als een tierenlier rond. Want we waren natuurlijk de enigen. Wij waren het eerste professionele Europese klezmerorkest. Je had Krook in Warschau, in Krakau. Maar die zijn iets later, zijn van 1990 of zo. Maar in 1988, ja, wij zijn toch wel meteen begonnen om ook geld te verdienen. Professioneel muzici. Dus dat was best wel bijzonder. En dat eerste festival heeft ons wel een enorm schoen gegeven. Want toen hebben we ook een Amsterdams bureau gekregen. En ik ben bij het bureau gaan werken. Ik had 2 dagen per week werkte ik in Amsterdam bij het bureau. Hoe heette dat bureau? Eerst heette het Fortissimo. En later was het Ideeel Organiseren. Ja, en later toen hun branche verschoof zodanig vanuit het culturele dat wij eigenlijk een hele vreemde eend in de bijt waren. Dus in 2000 zijn we uit elkaar gegaan en toen heb ik daar ook helemaal zelf. Hebben we andere bureaus gehad. We hebben een heel goed bureau gehad. Dat was het bureau van Minimaxi. Interpresario. Nou, dat was geweldig, maar het was ook op ons top. Met echt goede programma's. Echt ook theatraal. Met goede regisseurs. En mooie premières. Een kleine komedie. Première Oosterwind hier in Leeuwarden. Regie van Fred Florissen. Teksten van samenwerking met Robert Long. Ivo de Wijs. Joost Nuizel. Herman Pieter de Boer.
dat was geweldig. Ja. Beginnen we draaien van Die Goyim. Vekken Taten. Ja, werk aan taten. Wat voor nummer is? Het is een nummer. Ik was op vakantie en dan draai ik altijd nummers in de auto. En dit was een Macedonisch nummer. En mijn idee van Jiddisch muziek is dat het ook ontstaan is op de Balkan. Dat is een uitwisseling van allemaal dingen. Dus ik ben heel erg op zoek altijd naar Balkanmuziek. Nou, dat vond ik een prachtig mooi nummer. En dat ging over de uithuwelijken van een meisje. Toen heb ik een Jiddische tekst geschreven. Ik heb het in Jiddisch vertaald. Die Macedonische tekst. En ik vond het lekker spetterend nummer. En het is eigenlijk een tegenhanger van Mixed Grill. Hè? Dat was een gemengd huwelijk. En dit is een gedwongen huwelijk. Vekken Taten, Die Goyim. Zit al even op YouTube. Als dit nummer nog eens bij waarom had ik je worst. In ieder geval is de kar van mijn gast Joert in deze Ien op Ien, Jaap Mulder. Begon ooit bij de klarinet. En tegenwoordig is hij nog steeds heel erg actief. Om het verliezen en de muziek van nou met elkaar te verbinden. Een echte liefhebber. Een echte muziekliefhebber. Draai ze pro de muziek trouwens? Even een simpele vraag. Ja, Best er in die zin ook nog een gebruiker? Nou, dat valt wel tegen eigenlijk. Ik denk dat met heel veel muzikanten zo is. Dat is ook het grote verschil tussen de liefhebber en de muzikant zelf. Ik zoek wel muziek ter inspiratie. Maar het is niet... het zijn natuurlijk best... ik draai heel graag Bregovic. Maar ja, kijk, ik heb twee dingen. Hè. Ik heb natuurlijk enerzijds hou ik van chanson. Vocale muziek. Ik hou van klassieke muziek. En ik hou van zigeunermuziek en Jiddisch muziek. Dus het is een heel breed iets. En nou, nu heb ik in Frankrijk een chansonnier ontmoet. Pierre-Paul Danzin. Die voor mij gewoon top is. Die hoort gewoon... Maar ja, je moet ook mazzel hebben in het leven. Je moet opgepikt worden. Hij heeft wel het Brassens Festival gewonnen in Parijs. Een chansonfestival. Maar die man zijn carrière... Het is een 40er. En het is een ongelooflijk innemende man. En had meteen gewoon... Ik kwam hem gewoon tegen in een heel klein kroegje. 20 man, publiek. En daar werd wat neergezet. Gewoon weggeblazen. En... Die heeft mij gevraagd om op zijn nieuwste cd allemaal verschillende instrumenten te spelen. Dus ik heb 2 dagen in de studio gezeten bij hem onlangs. Dus ik luister, of ik zoek wel nieuwe... Wat ik heel erg naar veel luister is moderne Franse muziek, waar heel veel verwantschap zit met, of invloeden uit de Balkan. Want die is er heel veel. En in Nederland hoor je dat natuurlijk helemaal niet. Maar er zijn zoveel geweldige bands. En het is mijn zoon Ruben die me daar heel veel in leidt. Bands als Babylon Circus. Een Franse groep als Tertre, die volg ik al 20 jaar. Daar ben ik heel erg in geïnteresseerd. Ik ben altijd geïnteresseerd in de vermenging. De combinatie van dingen. Ik hou niet zo van dit of dat. Nee, precies. Mij wil trokken herinneren. Ja, want alles ontstaat zo. Ik ga vorige week een lezing in Oortjerk over klezmermuziek. En dan begin ik altijd meteen van jongens, geschiedenis achteraf wil ons proppen in vakjes en in jaartallen en in stromingen. Alles mooi geordend in de kast en klaar. Ik zeg maar, zo is het niet. Het leven is niet zo. De geschiedenis is opgebouwd uit... Op het moment dat de mens het schrift ontdekt, heeft de leugen vleugels gekregen. Ja, die kon vermeerderd worden. Ja. En laten we wel wezen, de geschiedenis is altijd door de upper-class opgeschreven. Gewone mensen konden niet schrijven. De geschiedenis van de gewone man is bij gratie van een verlichte geest die dat misschien eens opschrijft. En dat heeft geduurd tot aan halverwege de 19e eeuw. Misschien wel langer. En het zijn altijd de overwinnaars die de geschiedenis schrijven. En daarom is dat verhaal van de Joodse... in het kader van die klezmer... vertel ik het verhaal van het Joodse volk. Maar dan het alternatieve verhaal. Een veel
breder verhaal. In de geschiedenis is de verstrooiing, de diaspora, dat begint dan in 76 na Christus, omdat de Romeinen de Joden het land uitgooien. Dat is een straf. Dus de katholieke kerk heeft het erin gepland. De Joden zijn het land uitgegooid vanwege een straf van God. Maar dat is niet zo, want die Joden gingen altijd al overal heen. 200 jaar voor Christus was er al een Joodse wijk in Rome. Dat was niks nieuws. Heel Noord-Afrika was of Joods, of natuurgodsdiensten, of vroeg christelijk. En tot aan het jaar 400 is de christendom eigenlijk bezig geweest om te veranderen van een Joodse secte naar het christendom. Daar hebben ze 400 jaar over gedaan. Dus hebben ze gewoon politieke besluiten genomen van, nou, dat verhaaltje nemen we wel, dat verhaaltje nemen we niet. En van al die evangeliën pakken we dit en dat. Dus wij zijn heel erg geconditioneerd door politieke besluiten omtrent het verhaal wat we vertellen. En dat maakt hier dus muziek zo mooi, omdat het heeft een Sephardische kant, het heeft een Ashkenazische kant, een Spaanse kant, een Oost-Europese kant, maar het is ook helemaal rond de Mediterranee. Dus er valt zoveel over te vertellen. En dat vind ik al het mooiste van deze muziek en hoe de muziek is eigenlijk mijn professie en de historie is mijn hobby. En dat komt hier gewoon ontzettend mooi bij elkaar. En wat ik nu precies wil vertellen, weet ik niet. Maar voor mij is gewoon kennis van de geschiedenis ontzettend belangrijk om juist deze muziek goed te kunnen vertolken. Net meer via die Goyim. Nee. De beste uitstapt. Ja. Hoeveel moeite gaat die dat kosten? Het uiteindelijk uitstappen niet heel veel. De weg ernaartoe en het verwerken denk ik wel. Maar dat weet je toch uiteindelijk niet. Het is je leven geweest. Ja, een hele lange tijd. Een hele lange tijd. En er zijn gewoon dingen geweest die mij gewoon... waar ik gewoon op een gegeven moment niet meer tegen kon. En dat zijn dingen... ik ga heus geen namen of dingen noemen. Het zijn gewoon mensen zijn met elkaar aan het werk. En je hebt allerlei functies in groepen. En als je zoals ik altijd de input verzorgt en ook de output. Je bent gewoon in mijn boeken, maar ook 90% van het materiaal. Ja, heb ik uitgezocht, voorbereid of geschreven, weet ik veel wat. Ik bedoel, dan ben je toch wel kwetsbaar. Want jij bent telkens degene die met het idee komt. Dus als jij gewoon rustig afwacht en maar weer wacht tot er iets komt. En dan even flinke... dan is het... Je bent minder kwetsbaar. En dat is iets waar je op een gegeven moment... En dat heeft ook te maken met... Kijk, zolang je met elkaar 3-4 keer per week op het podium staat... Je rekening loopt lekker vol... dan heb je ook de bindende werking van het spelen. We zijn natuurlijk best wel genekt door corona. Want de bindende werking van het spelen is weg. Ja. En er is een onbindende werking van uitgegaan... doordat je plotseling ziet aan wie heb ik nou wat, aan wie heb ik niks. Op allerlei fronten. Ik zeg altijd maar, er is een contrastvloeistof over ons uitgeflikkerd. En plotseling heb je inzichten. Wie doet het toe en wie doet het niet toe? Wie heeft er welke oog voor jou nodig en wie heeft geen oog voor jou nodig? En wat doe jij in dit geval? Ja, dat heeft mij toch tot een bepaald inzicht gebracht na een aantal incidenten. En dat heeft ook te maken met het feit dat we niet een jazzorkestje zijn. Of een top 40 orkest, waar het allemaal niet zoveel uitmaakt. Maar voor mij is juist de boodschap heel belangrijk. En de boodschap die voor mij in deze muziek zit, als niet-Jood... is een culturele en heeft te maken met de geschiedenis. En het heeft mij misschien een soort overgevoeligheid gebracht voor bepaalde dingen. Nou ja, en doorleefst de muziek, doorleefst de tekst, en dan moet ik 100% backup hebben. En doorleefst die Goyim. Ja. En ik miste die backup. Die miste ik. En wat ik zeg, dat kun je lang vol, maar op een gegeven moment komen er situaties waar toch te veel verschillen in de opvattingen bestaan. En dan kun je zeggen, nou, voor het geld ga ik door. Maar voor mij was er een grens. En daar stopte dus mee? Dus ik stopte mee. En ook voor die Goyim zelf, want doordat ik ook boekte, weet ik ook wat voor ongelofelijke moeite het kostte de laatste jaren om zoiets moois aan de man te krijgen. En wat we in het laatst neerzetten, en dat is ook heel triest eigenlijk, het najaar in 2019 was voor ons geweldig. We hadden 650 man in een kerk in Heilo.
We hadden een volle bak in Velzen. Het was ook niet dat het tot Friesland of zo, of Gouda, beperkt bleef. We stonden in het openluchttheater in Valkenburg met mooie bak. Dus we voelden ook van ja, het gaat weer. En zeg maar, die laatste, waar ook die cd van is, dat 9-mans ensemble, dat hadden we ook een beetje bedacht als een soort jubileum. Maar het was voor mij ook wel iets van, daarvoor hadden we met z'n vieren, we waren met 4 overgebleven. En toen had ik het gevoel, ja, er moet iets gebeuren. Er moet iets komen. En nou ja, om weer met Zeer te spelen. En die 2 zonen erbij, Douwe en Ruben. En dan nog, nou, die zangeres, dat was een lid van een band van mijn zoon David. Die ik ooit ooit gevraagd om mee te doen met een project in Gouda. En de mens gaf mij kippenvel als ze zong. Dus ik dacht van, nou, ik wil die erbij hebben. Dus dat was een heel mooi iets. Maar wel ook met een uiterste houdbaarheidsdatum. En zeker wat betreft deelname van Zeer, Douwe en Ruben. Want Douwe die gaat ook nu, leidt nu het Fries Jeugdorkest. Heeft een hele drukke praktijk in Amsterdam met jeugdconcert. Dus die jongen gaat ook hard. En mijn Ruben die gaat naar het buitenland, dat weet ik. En voor het zit was het even mooi dit en dan. En je merkt gewoon, oké, dat houdt ook op. En wat dan? Wat moeten we dan weer? En je bent ook je partners kwijt in de wereld. In de zin van, ik heb in die 30 jaar 3 of 4 verschillende boekingrondes gehad, zeg maar, van mensen, van de generaties programmeurs van theater. Hier in Leeuwarden bijvoorbeeld. Ja, ik had een geweldige relatie met Wieke. Jarenlang. En daarna ook nog met situatie, was ook nog goed. Maar op een gegeven moment komen de mensen die mij gaan vragen waarom ik hun bel, want er is geen publiek in Leeuwarden voor die gooi. Die gaan mij vertellen dat er geen publiek is in Leeuwarden voor die gooi. En dan speel je 6, 7 jaar niet. Ja, en dan is er geen publiek meer. En dan wordt het heel moeilijk. En dat is ook frustrerend. En ik voelde steeds meer frustratie van, we hebben helemaal, ook omdat de mensen die ons zagen weer, die waren helemaal flabbergasted van wauw. En dat weet je ook wel. Als wij goed zijn, als we goed op dreef zijn, dan hebben we gewoon iets prachtigs mooi. En hebben iets bijzonders. We kunnen het heel veel klezmerbands niet hebben. Wij kunnen van het hele kleine naar het hele grote. We kunnen mensen laten janken. Wij spreken emotioneren door vocale dingen. En we hebben virtuositeit en we hebben alles wat ertussen zit. In die zin heel breed. En elke keer stoot je weer je kop. Dag in dag uit. En er staat zoveel energie in. En toen, het voorjaar van 2020, hadden we een prachtige tournee georganiseerd. Van de Benelux, Frankrijk, Parijs. Op een concertboot spelen in de Seine. En mijn dorpje, de burgemeester van mijn dorpje, had de reiskosten betaald. De reiskosten van Nederland voor het hele ensemble naar mijn dorpje. Om op 8 mei, zeg maar, de Franse herdenking, concert te geven in Limoges. En dus het was prachtig mooi. En nog wat theaterdingetjes. En dat was een beetje, dat leek mij een heel mooi eindpunt of zo. En daar hebben we nooit de kans voor gekregen. Misschien ben je het wel kleerza. In zekere zin wel, ja. En ook omdat ik heb geen zin om met die Gorm, waar wij ooit Eredivisie hebben gespeeld, om in de 3e divisie onderaan te bungelen. En niet vanwege de kwaliteit, maar vanwege dat de wereld verandert. En je bent niet met je kop op tv. En zelfs in Gouda, waar we altijd volle bak hadden, daar heeft natuurlijk door de corona heb ik 5, 6, 7, 8 verschillende data gehad. En op laatst ben je weg. Dan zeggen we, je hebt geen plek meer voor je, want 2 jaar moet gepropt worden nu in 1 jaar. En ja, alles moet vol. Want iedereen zit met tekorten. Ja. Dus alles bij elkaar. Alles bij elkaar, zo van, werd het mij duidelijk dat het maar moest stoppen. En in ieder geval voor mij. En dat is best moeilijk. Ik bedoel, dat zou ik niet ontkennen. Als ik dit weer zie, denk ik, ja, toch maar. Maar dan herinner ik mij weer even wat dingetjes en denk van, nee Jaap, het is goed zo. En weet je, die Jaap van der Zee waar we het over hadden, die was 63 toen hij stopte. Die heeft nooit iets gedaan daarna, maar voor mij is het juist weer een nieuw begin. Want ik jij die horen een heel soort mooie ideeën. De doeks weer in de historie. Best met muzikale projecten bezig. En de stapstek net met spelen, Mulder & Sons. Hoe is dat? Nou ja, dat gaat nog steeds door. En dat is maar met die Swan op in podium, dat is toch... Ja, nee, maar dat was van begin natuurlijk. Kijk, als je muzikale kinderen hebt, dan is het als vader natuurlijk altijd een droom. Maar je weet ook wel van,
je hebt ook voorbeelden van je dat niet heel succesvol hoeft te zijn. En zodra het met een beetje dwang gepaard gaat, dan wordt het al gauw tenen krommend. Dus dat heb ik altijd verre van mij gehouden. En nou ja, met Ruben speelde piano, dus dat wij samen gingen spelen, dat lag voor de hand. Hij was 8 jaar en toen hij achter de piano ging. Dus dat ging heel natuurlijk. Dus om samen ook wat optredens te doen, dat lag eigenlijk wel voor de hand. David die ging heel lang de andere kant uit. Die ging in de metal, dus moest dan hard. En die vond er maar niks wat we deden. Ogenschijnlijk natuurlijk. Want toen begonnen Ruben en ik in 2013 echt professioneel. Een Vysotsky-programma. Het programma over Vladimir. Met al die Franse teksten en de muziek van mij en van Ruben al een beetje. En dat ging hartstikke mooi. Hele goede recensies. Van mensen die het zagen. Helaas niet zoveel mensen die het zagen. Maar die mensen die het zagen. En David zag van, dit is wel heel... Dus die ging ook meedoen. Dus die gaf weer een andere draai. En voor mij is het nog steeds... En daar geniet ik nog steeds heel erg van. Ik bedoel, het is, omdat je weet, het is tijdelijk. Dit is een moment, daar moet je van genieten. En daar moet je in zitten. En hoe dat verder zal gaan, dat zien we wel. Nou, vorige week gewoon heel kleinschalig. De laatste lezing in Oortjerk voor een groep liefhebbers. Met Ruben. En dat zeggen ook tegen elkaar van... dat gaat dan weer zo leuk. En de mensen zijn dan weer zo enthousiast. Dan zeg je van... Nou, als dit nou gewoon wat regelmatig kon doen, weet je wel. Er zit er zoveel... Nu in deze periode zit zoveel gaten tussen. Je komt niet meer... In je natuurlijke habitat, zeg maar. Dat je moet nu toch te veel nadenken. Maar voor het eerst, deze week gaan Ruben en ik weer ons Stolperstein-programma doen. Dat is een project voor de basisschool. Bovenbouw, groep 7 en 8. En dat doen we al meer dan 10 jaar. En dat gaat over bewust worden. Het gaat over Joodse geschiedenis. Mensen die in huizen hebben gewoond en die uit die huizen zijn gehaald. We halen die verhalen boven door middel van die stolpersteentjes. Dus een wandeling langs die stenen in Gouda. En dan komen ze bij nu in een woonhuis. En daar heb ik een grote projectie. En daar breng ik een aantal nummers die te maken hebben met... Nou ja, met alles wat er nu plaatsvindt. Met oorlog, met vluchten. Maar op een hele, zou ik het zeggen... indirecte manier. Ik vertoon hoe ironisch kan dat zijn? Ik vertoon een Russisch animatiefilmpje uit de jaren 60, denk ik. Van luciferkopjes. Luciferkopjes zitten in een doosje. Het doosje valt open, ze vallen uit elkaar. Ze zijn heel gezellig. Maar er zijn groene en blauwe. De Oekraïnse vlag. De groene en blauwe kopjes. En het gaat heel gezellig. En dan komt er plotseling een baasje met een iets ander hoger mutsje. En die vindt dat de blauwe moet bij de blauwe moet. En die vindt dat die zijn groene, het is niet geel. Nee, groene zijn het. En de groene bij de groene. En dan moet er een grens getrokken worden. En dan ontstaat er door een misverstand over een blokje van de grens. En dan wordt iemand de kop afgehakt. En dan komen de legers. En uiteindelijk eindigt het in één grote vlammenzee. Want als je het wapen lanceert over die kopjes... Ja, die vliegen allemaal in de hens. Dus er zitten heel veel dingen om over te praten na afloop. En ik zing ook Amsterdam huilt met al die Jiddische woorden. En ik heb nog een wiegeliedje van tevoren, vertaald in het Nederlands. Waarin ik probeer aan te geven dat een ouder altijd probeert veiligheid voor zijn of haar kind te bieden, te borgen. En dat het ergste wat een ouder kan overkomen is dat hij dat niet kan. En dat ligt natuurlijk buiten hem heel vaak. Die dingen zitten er allemaal in. En daar gaan we dan na afloop over praten. En dan komen de mooiste dingen boven. Dan komen er plotseling dingen boven. Dan zit er een kind van Bosnische ouders en een kind van Syrische ouders. En die hebben elkaar nooit iets verteld over wat ze meegemaakt hebben. En dan gaan ze vertellen over wat ze meegemaakt hebben. En dan zie je die andere kinderen, die Nederlandse kaaskopjes, die zie je plotseling kijken. En dan ontstaat er een binding in zo'n klas. En het is nu zo, ik word elk jaar gevraagd door de scholen in Gouda om het te doen. En dat doe ik met Ruben en dat is prachtig. In alle opzichten. Dat je dat met je zoon doet en dat je iets kunt, weet ik veel, iets kunt bijdragen.
We draaien nog één nummer aan het eind van dit programma. Dit is al van Noorderwien, maar Jaap Mulder Joert te gast is. Mulder en Sons lijken me wel mooi symbolisch om daarmee te stoppen. In Kamer 421. Wat is het verhaal? Het verhaal is dat wij, jij waarschijnlijk, wij allemaal in onze leeftijd, nu 60ers, geconfronteerd worden met ouders die langzaam wegvagen. Wegglijden in dementie. Ik zie het zoveel, bijna overal. En ik was nog in Nederland. Het was een programma voor de tv, VPRO, Brand en Boeken. Brand en Boeken, een prachtig mooi programma van Wim Brands. En hij ontving daar Menno Wigman. Beide mannen leven niet meer. Maar Menno Wigman die bracht daar zijn nieuwste dichtbundel tegen horen. En daar zat een tekst in over zijn moeder, die aan dementie leed. En ik was toen net bezig met het programma Vaders en Zonen. Dus ik heb die moeder vervangen door vader. En ik heb er muziek bij geschreven en ik heb dat opgestuurd naar Menno. Zo, wat vind je ervan? En toen kreeg ik een hele mooie mail terug van Jaap. Ik heb het 10 keer beluisterd en ik vind het prachtig. En het mooiste vind ik dat ik hele nieuwe betekenissen van mijn woorden heb gevonden door de muziek. Nou. Ik ben in deze... dit is de versie nog met vader. Ik heb ook een versie moeder, maar dit is de vaderversie. En ja, Menno is helaas vlak voordat wij de cd maakten klaar hadden, of de dubbel EP klaar hadden en ik hem opstuurde, is hij overleden. Ja. Een van Nederlands beste dichters, Menno Wigman. Dank u wel. Mijn vader gaat kapot, hij heeft een hok. Nog net geen kist waar hij zijn stoel bepist. En steeds dezelfde dag uitzicht op een boom die vol met vogels zit. En geen ervan die zijn verwekker kent. En geen ervan